Met Cookie Light voeg jij licht toe in je foto op de plaatsen waar jij dat wilt, zodat de blik van je kijker naar die plek getrokken wordt. Ik laat je twee methoden zien om dat Cookie Light toe te voegen. En ik begin bij deze foto. In dit geval wil ik natuurlijk die mevrouw een beetje in het zonnetje zetten. Ik kies daarvoor in de gereedschapskist het lasso gereedschap. Ik ga vervolgens naar de gereedschapsopties en kies daar voor de polygonale lasso, oftewel de veelhoek lasso. Doe de gereedschapsopties nu weer weg en maak een snelle, simpele selectie van boven naar beneden om te suggereren dat het lijkt alsof hier een zonnestraal binnenkomt. Natuurlijk is die selectie nu keihard en ik wil juist een verlopende selectie hebben. In Elements los ik dat snel op door in het selecteermenu te kiezen voor Rand Verfijnen, Refine Edge. In het venster zie je direct wat de gevolgen van je acties zijn. Als ik bijvoorbeeld de doezelaar helemaal naar rechts zou trekken, dan wordt mijn selectie heel erg verlopend. Dat gaat me net iets te ver. Dus die schuif gaat een klein stukje terug naar ongeveer, nou laat ik zeggen, een waarde van ongeveer 50. Je ziet nu dat de selectie aan de linker en de rechterrand verlopend wordt. Dus daar wordt mijn licht straks ook verlopend. Met randverschuiven kan ik ook nog de selectie verder verfijnen. Als ik die schuif een stukje naar rechts haal. Dan zie je dat mijn selectie groter wordt. Haal ik hem naar links. Dan wordt mijn selectie juist wat kleiner. Op deze manier kan ik dus precies bepalen wat mijn selectie wordt. Laten we zeggen dat ik het nu prima vind en klik dus op OK. Ik kom nu terug in mijn oorspronkelijke foto en je ziet die wandelende stippenlijn. Met behulp van de toetscombinatie Ctrl of Command-J zet ik de gemaakte selectie op zijn eigen laag. En als ik nu in het lage palet naar de overvloeimodus ga en die verander van normaal naar bleken, screen. Dan is mijn invullicht dus klaar. In de volgende foto wil ik niet werken met zo'n zonnestraal, maar wil ik juist zelf met behulp van een penseel het licht aanbrengen op de plekken waar ik dat wenselijk vind. Dan heeft het maken van een selectie vooraf dus ook geen zin. Ik gebruik wederom de toetscombinatie Ctrl of Command j om de achtergrondlaag te kopiëren. Vervolgens ga ik in het lager palet wederom de overvloeimodus omzetten van normaal naar bleken. En mijn hele foto is ineens een stuk lichter geworden. Natuurlijk wil ik dat niet en ik los dat op door een laagmasker toe te voegen met behulp van ingedrukte Alt-toets. Daarmee vult dat laagmasker zich meteen met zwart en is eigenlijk die lichte laag uitgeschakeld. Ik kan nu zelf met behulp van een normaal penseel, waarbij ik in de gereedschapsopties de dekking terugzet naar ongeveer 50% en ervoor zorg dat ik een zo zacht mogelijk penseel heb, die lichte accenten zelf dus toevoegen. Ik doe dat door simpelweg hier en daar in mijn foto te slepen waar ik dat wil. Natuurlijk pas ik daarbij af en toe de grootte van mijn penseel aan precies naar wens. Als ik bijvoorbeeld deze steen flink. Op zou willen lichten, dan kan ik dat heel simpel doen door er een aantal keren op te klikken. En op die manier zorg ik er dus voor dat de details die ik belangrijk vind in de foto de aandacht krijgen. Twee methodes dus om invullicht, oftewel Cookie Light, toe te voegen aan een foto waarmee ik de blik van de kijker naar die details trek waar ik dat graag wil.